Hallo en welkom terug bij Dit is geen podcast, die eigenlijk helemaal geen podcast is. Ik ben Joël en ik ben hier met Kimli. Hi. Hi Kimli, wat doe jij allemaal? Ik ben een rapper. Ik heb mijn nieuwe plaat recentelijk uitgebracht. Maar naast het artistieke ding ben ik ook een soort van performance arts docent. En dat staat eigenlijk gewoon voor bezig zijn met jongeren, jong talent en jong volwassen talent. En het gewoon bezig zijn met wat zij vet vinden en daar een podium voor bieden en hun hier en daar wat tools aanbieden. Oké, vet. Maar we zijn dus vandaag in een pretpark, zoals jullie misschien wel kunnen zien met de achterbaan op de achtergrond. Want jij hebt recent een album uitgebracht, tot nu toe op vinyl, komt ook op Spotify, genaamd Pretpark. En we gaan vandaag eigenlijk op zoek naar die diepere laag van dat album Pretpark. Ik heb hem ook 1 keer geluisterd en ik denk ook voor de meeste mensen die hem luisteren, je moet hem echt wel even goed luisteren om hem helemaal te snappen. En we gaan gewoon van allemaal dingen vragen aan jou en jij gaat gewoon dingen toelichten. Waarom jij keuzes hebt gemaakt. Gewoon wat is het hele verhaal achter dit album. Dope, let's go. Dus dat gaan we doen vandaag. Kimberly? Ja. Pretpark, waarom pretpark? Pretpark is dus eigenlijk gewoon een metafoor voor een plek waar je in zit, niet meer uit wil. Waarbij de tijd om naar huis te gaan al lang verstreken is. Maar je zit gewoon vast en je blijft maar in elke attractie gaan totdat je er gewoon ziek van wordt. Ja, dus een soort systeem waar je in blijft zitten. Ja man. Ja. Ik was een keer met een groep andere artiesten bezig aan het maken van een show. Dat was een project waar ik in zat. Mhm. Een van die medespelers, zeg maar, ze heet Lotte Slangen, Madou. Ja. Die gaf ons een schrijfopdracht. Maak een stuk tekst waarbij jij puur vanuit jouw zintuigelijke beleving gaat schrijven. En dan in de situatie, je zit in een pretpark. En gewoon een paar weken of maanden later had ik het daar met Brolin een keer over. Brolin. Ja, andere rapper natuurlijk. En toen zei ik van bro, pretpark is eigenlijk een super sicke kapstok waar je vluchtgedrag aan kan hangen, weet je wel. Want je voelt je kut en je gaat maar naar je pretpark en je gaat daar hoop uithalen en plezier uithalen. Ja man. En aan het eind van de dag moet je toch weer naar huis. Ja. Je kan er niet blijven. Ja, maar wat gebeurt er als je niet meer naar huis wilt, weet je wel? En welk ding kom je dan terecht? Je zei ook dat je met pretpark eigenlijk dingen bespreekbaar wilt maken en dan vooral voor jongeren. Maar wat wil je eigenlijk bespreekbaar maken? Ja, komt er eigenlijk gewoon op neer dat het bewustwording is. Maar bewustwording is een beetje een term die heel veel gebruikt wordt in projectaanvragen en dat soort dingen, weet je wel. Subsidie en al die precies. dingen, maar dat is wel wat het is. Ik kwam onder het maken van pretpark eigenlijk best wel achter dingen. Maar kwam dat er later, dat stukje bewustzijn? Nou ja, ik was me bewust van een aantal dingen en ben daarmee aan de slag gegaan. En werd toen me bewust van de onderliggende redenen waarom ik verval in bepaalde patronen. Ja. En dat is waar het om gaat, weet je. Dus ik hoop hiermee met publiek, dadelijk met de theatershow en met de projecten die ik hiermee ga doen met jongvolwassenen en schrijftalenten en gewoon dat wat hieruit gaat komen. Maar ook gewoon met de luisteraar dingen bespreekbaar maken. Maar ook misschien, weet je wat, niet alleen in het contact of de dialoog, maar ook bij de persoon zelf die alleen al dingen hoort of ziet of opvalt. Dat die na kan gaan denken over, maar hey, is het ook gaande bij mij of is het gaande bij mensen in mijn omgeving? Een soort self-check, hè? Want betekent dit ook iets voor mij? Ja. Dat mensen een stukje herkenning eruit kunnen halen. Betekent dit iets voor mij of betekent het iets voor mij in mijn kring? Ja. Ik merk dat heel veel mensen niet in de gaten hebben wat vluchtgedrag is. Dat we eigenlijk allemaal vluchten op onze eigen manier. Als we ergens mee geconfronteerd worden, dan willen we het liefst gewoon wegrennen. Nog niet eens op een heftige manier. Weet je wel? Kijk, vluchtgedrag kan ook zijn heel vaak naar de gym gaan. Of even een dag ertussenuit en ik weet niet wat doen. Ja. En dat is allemaal oké. Zelfs de misschien wat schadelijkere dingen is oké once in a while. Om even te vluchten inderdaad. Yes. Maar de vraag is, hoe vaak doe je iets en wanneer wordt het obsessief of destructief of niet goed voor jou of voor jouw omgeving? Yes. Wil jij nog een rondje? Dope. Thanks. Wat als ik niet wou? Wat? Wat als ik niet wou? Ja, ik moet hier gewoon in. Je bent net als Mick, zo we gaan nog een keer. We vroegen dus net boven nog een rondje, we zitten in een soort gekke attractie. En toen zei jij,
Nee, we gaan nog een keer. En dat moest mij denken aan de skits die jij gebruikt in het album. Van tussen Ja. Nina en Mick. Mick, ja, dat ben jij eigenlijk in het album. En die wilt Nina eigenlijk mee verleiden om in dat pretpark te blijven. Om Ja. mee te vluchten. Ja. Sowieso, waar komt dat idee van die skits, waar komt dat vandaan? Zeer confronterende vraag, hè? Ja, natuurlijk. Maar dat komt eigenlijk gewoon van dat ik erachter kom dat ik nog deal met bepaalde patronen. En dat ik eigenlijk de mensen waar ik een goede band mee heb, meetrek daarin. Snap je? En omdat het mijn patronen zijn en ik er me toen niet echt... Nou, ik was er wel deels bewust van. Maar Was jij bewust dat je bijvoorbeeld invloed had op mensen bijvoorbeeld? ja, maar niet in een evil intentie. Dus ja man, dat zijn wel dingen waar wat werk in gaat zitten. Het is wel persoonlijk bijtelen aan jezelf, zeg maar. En heel confronterend erachter te komen dat het wereldje waar je constant als jouw eigen wereld hebt gezien, Ja. dat niet de wereld is, weet je wel? Wat vond je dat moeilijk om zo persoonlijk te zijn op jouw album? Om gewoon helemaal open te gaan? Nee, ik vond dat heerlijk. Alleen wat ik wel moeilijk vind is als het nu naar buiten komt. Ja, en dat mensen jou echt de andere kant van Ja, want je Kijk. weet bijvoorbeeld het stigma op bijvoorbeeld narcisme. Ja, er is een flink stigma op Ja. narcisme. Hè? Weet je, je bent meteen een of andere evil guy of zo. Terwijl narcisme is gewoon een kopingsmechanisme. Wat gepaard gaat met hechtingsproblematiek en allerlei andere patronen. Waar wij een film over gemaakt hebben. Exactly. Ja man, en een transgenerationele trauma, noem maar op, weet je. Dus het is gewoon een verdedigingsmechanisme, weet je. Het is gewoon jouw ik die zichzelf beschermt tegen dingen. Dat misschien het bang zijn voor iets. Absoluut. En dat je dit als schild gebruikt, Ja, zeg maar. Ja, dit is gewoon gebaseerd op... Dus ook een vluchtmanier. Absoluut. Ja. Narcisten is... Narcisten. Ik heb geleerd om mijzelf groot te maken. Dus mijn angst te bang verbergen met stoer gedrag en zo. Ja. En dingen ontkennen misschien of Probably. voordoen. Ja man. Dan je dat In ieder geval ontkennen dat het een angst is. Omdat ik wil niet dat het een angst is. Nee. Waardoor ik daar tegen ga vechten. Mhm. En zo is eigenlijk alles wat ik doe een beetje een gevecht. Dus discussies opzoeken, verdedigen op wanneer ik ergens op aangesproken word, et cetera, et cetera. Kimberly, waar ik ook wel naar benieuwd was, of jij inspiratie van albums of artiesten, wat dan ook, kunst hebt voor het maken van dit album. Want waar ik moest aan denken toen ik het album voor het eerst luisterde, was het album van Kendrick Lamar, Mr. Raw and the Big Steppers. Ook omdat hij een beetje dezelfde opbouw heeft. En het gaat ook over best wel zelfreflectie en therapie. Het album heeft ook een A en B kant en een soort een breakthrough moment, zeg maar. Hoe zit dat voor jou? Heb jij dingen waar jij inspiratie uit hebt? Of? Ik weet niet of ik een artiest specifiek kan benoemen. Weet je wel, waar ik inspiratie vandaan heb. Maar ik weet wel dat ik iemand ben die echt gewoon alles om me heen jat. En dat eigen probeert te maken. En wat ik net al zei bijvoorbeeld, weet je wel, waar ik het idee vandaan heb om pretpark als metafoor te pakken. Ja, dat was een idee. Gewoon de term pretpark, dat is gaan leven. En dat was voor mij zeg maar dat wordt een albumconcept. En jij wist meteen, oké, pretpark, daar gaan we wat mee doen. Ja, dat was meteen, was nog even... Dat was zeg maar jouw kapstok en vanaf daar ga je dan verder bouwen. Ja man. Verder bouwen. Ik had inderdaad wat tracks liggen en ik was daar een concept voor aan het zoeken. En toen kwam pretpark om de hoek kijken en toen viel alles op zijn plek en begonnen we het pretpark te bouwen, zeg maar. Ja, ik heb gisteren het album geluisterd en wat ik eigenlijk wel heel grappig vond en insane en toevallig was. Ik loop langs de Doodles in Roermond en opeens kom jij aan met de line broodje Doodles, Tino. Terwijl ik gewoon rechts van mij lag daar de Doodles. Dus ik dacht, wat is deze full experience opeens? Maar waarom dat broodje Doodles? Die Roermond reference denk ik dat dan over gaat. Ja, toen ik die track schreef, was eigenlijk mijn vaste, hoe noem je dat, bijna, weet je, het was zomervakantie en ik had om de dag Doodles en ik zat dus ook om de dag bij Coffee Lovers om te chillen met mensen, weet je wel, even afspreken, even chillen. Hoort ook bij jou in jouw systeem. Dat was gewoon een beetje een routine die ik een paar weken had, ja.
En dan ging ik schrijven of whatever. En ik vond dat gewoon een tof dingetje om gewoon puur ook eindelijk voor het eerst een beetje Roermond erin te laten voorkomen. Hè, mijn leventje in Roermond was toen broodje Tino, Van Doedels, Coffee Lovers Roermond, Chillings en mijn dag starten. Ja, precies. Ja. Ja, ik zit nu echt in mijn broodje bakkers, man. Ja? Heb je die wel eens gehad? Nee man. Oh, dat is echt... Oké, nou die ga je voor me trakteren dus. Ja, Lekker. ooit. Ik zit in mijn broodje Pepperzan for life. En dat is het eigenlijk. Pepperzan for fucking ja, life. Je hebt ook nog nooit gehad. Is dat echt gewoon piek? Voor mij wel man. Dat is een beetje een makreelsalade. Heel pittig. Ja, doen. Aanraden. Broodje Pepperzan. Broodje Pepperzan. Je hebt nu het hele albumcover, of ja, de hele, dus, of zo maar te zeggen, de hele stijl en de sfeer van het album is zwart-wit. Klopt. En ook grafisch getekend lijkt het wel. Ja, dus met de hand getekend en uiteindelijk heeft hij dat wel natuurlijk digitaal gemaakt. Ja. Maar ja, dus het is gewoon handgetekend zwart-wit artwork. Ja. Maar wat mij opviel is dat op het vinyl heb je toch kleur gebruikt. Op de reuzenrad zie je hebt een soort skyline van een pretpark. En dan zie je één klein lampje. Een oranje-geel lampje. Waarom? Ja, het reuzenrad is eigenlijk een soort van archetype van het pretpark. Ja. En dat lampje dat staat voor de plek waar de hoofdrolspeler Mick in het verhaal elke nacht gaat slapen. Ja. Dus Mick waart rond in het pretpark. De hele dag lang is hij daar zijn patronen aan het herleven en zijn flashbacks aan het hebben. En gaat dan vervolgens elke dag, elke avond weer terug naar het reuzenrad. Om daarboven in het bovenste karretje te gaan slapen. Dus dat lampje staat meer voor de eenzaamheid en de plek waar... Van Mick die eigenlijk vastzit in zijn patronen en in zijn... Ja, exact. Ja, aan het eind van de dag, iedereen gaat weer naar huis, maar hij blijft daar in dat pretpark. Sterker daar, Mick is alleen in het pretpark. Ja. Dus Mick is altijd alleen. Er is niemand anders in het pretpark behalve de mensen die hij daarin... Ja. Was daarom ook dat Mick vroeg aan Nina zo van, wil je met mij mee? Want in principe is Mick altijd alleen. Altijd alleen, ja. Dat is eenzaamheid, ja. Hey, ik zit ook in deze aflevering. Ja, Damn. je hebt me misschien niet gezien, maar ik stond de hele tijd achter de camera. Oh. Maar Ik ben niet meer bezig met de camera. Ik heb alles nou los. Oh ja, no paparazzi, no pictures. Ja. Maar, pretpark. Wat mij opviel, is dat het wel lijkt alsof je een beetje deel 2's hebt gemaakt op bepaalde nummers. Nice, goed opgevallen. Je laatst uitgebrachte track uit 22, 23, Ghost. Daar zit een beetje een deel 2 op. Ja, man. En 177 of 1707, ik weet niet wat die is. Het is 17.7. Dus 17.7, ja. Daar zit een beetje een deel 2's op. Ja, man. Waarom maakte je daar een deel 2 op? Of wat maakte die nood? Of waarom voelde je dat dat nodig was? Ja, voor Ghost was het sowieso voor mij heel belangrijk om... in Ghost 1 ben ik heel erg af aan het geven op mijn mattie die junkie geworden is. Ja. Dus ik ben heel erg fel en gewoon bestraffend, zeg maar. En Ghost 2 verplaatst zich in zijn hoofd. En wat er in zijn hoofd omgaat en waar dat vandaan komt. Dus waarom hij is zoals hij is, weet je wel? Dus het is veel verklarender en er zit wat meer empathie in het verhaal. En Ghost 2 is ook eigenlijk een beetje de hele, hoe noem je dat, de rode draad van pretpark. In principe is Mick de ghost van het pretpark. Ja. Dus we beginnen met het verhaal van, iemand die zijn levensstijl niet los kan laten. Daar beginnen we mee en dat is het vervolg op Ghost. En vervolgens enteren we daarmee een verhaal van Mick die zijn patronen en zijn levensstijl niet los kan laten. Ja. A.k.a. het pretpark. Het pretpark. Ja. Ja, precies. En het stoere jongen, op het einde hoor je op een gegeven moment een sample. En dat is van de film Hook. Ja. Waarom dat sample? Heeft het te maken met Neverland? Of zit daar meer achter? Mooi. Het is inderdaad een sample uit de film Hook. Kijk,
toen ik pretpark aan het bedenken was en nog niet echt een knoop doorgehakt had over dat het pretpark zou worden, was ik wel met dat concept bezig met iemand die niet ouder wil worden en constant maar vast blijft hangen in zijn patronen. Ja. En ja, één heel bekend verhaal is Peter Pan in Neverland, die niet uit Neverland wil. En toen ik me daar een beetje in begon te verdiepen, viel mij op dat Hook eigenlijk gewoon de pro-antagonist is, weet je, dus de tegen... Een anti-hero. Ja, de anti-hero of eigenlijk gewoon hetzelfde is als Peter Pan. Ja. Ehm, Want ze kunnen ook niet zonder elkaar. exactly, ze kunnen niet zonder elkaar, ze willen allebei niet uit Neverland. Ze willen niet opgroeien, weet je wel. Volgens mij kidnappen ze ook allebei kids om hun te betrekken in hun deel van het Neverland. Ja, in principe wel, ja. Ja. En in die sample komt Hook zijn kajuit binnen met een pistool op zijn hoofd. En dan bedreigt hij eigenlijk zijn stuurman Smee. Zo van, je gaat me nou niet tegenhouden, Smee. Je gaat me nou niet tegenhouden. En Smee heeft zoiets van, nee, is cool, ik ga je niet tegenhouden. Nee, je gaat me niet tegenhouden. En Smee nog steeds, nee. Smee, hou me tegen, weet je. Dus, en dat wil eigenlijk best wel dat karakter van Hook... weet je, dat legt het karakter van Hook heel goed uit. Namelijk dat hij een bluffertje is. Ja. Weet je wel, hij blufte gewoon van en nou maak ik er echt een einde aan. En dat is een beetje ook wat gebeurd is in de relatie die ik had met mijn ex, zeg maar. Dat ik zoiets had van, joh, dit is het niet en whatever. En dat ik dus zoiets had van, ik maak hier een einde aan. Ja. En dat ik in hindsight denk van, joh, dat is gewoon zonde. Weet je wel, dat is jammer. De shit lag aan mij. Ja. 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 Want, nou ja, we hebben vandaag natuurlijk... hebben we ook al een aantal keer gehoord dat het toch best een album is dat soms niet altijd even makkelijk te behappen is. Ja, hoe bedoel je dat? Nou ja, gewoon, het is wel echt een doordenkertje. Yes. Ik denk als je hem een eerste keer luistert, dat je niet helemaal snapt waar die over gaat. Misschien zelfs na een 10e keer nog niet. Maar iemand die dit gezien heeft en alle andere content of zo die je er omheen hebt gemaakt, waar moet die persoon die dat gehoord heeft, waar moet die persoon op gaan letten? Weet je, de muziek is alleen de muziek. Ja. Hè? Dus de muziek vertelt een verhaal en dan is al een beetje duidelijk van... hé, dit gaat over een gastje die vast zit in zijn pretpark, er niet uit wil en andere mensen erin betrekt. Ja. Oké, cool. De tracks staan er in principe los van laatste rondje. Ja. Ja, dat is wel echt heel erg thematisch. Dat is ook het laatste rondje. Exactly. En dat is ook nog eens leuk om te vertellen dat het laatste rondje... Kijk, de plaat is eigenlijk aan de achterkant het reuzenrad. Daar zie je door het artwork dat het binnenwerk is van het reuzenrad. Ja. Dus wanneer de laatste track het laatste rondje speelt... zie je dus eigenlijk op jouw platenspeler ook het laatste rondje van het reuzenrad draaien. Ja. En in een Super track super. waarin ik vertel dat ik nog voor de laatste keer in het reuzenrad ga. Dus ik vertel dat ik ga de laatste keer in het reuzenrad. En op de plaat zie je dat ook het laatste Het rondje laatste rondje, ja. aan het draaien is. En waar mensen op moeten letten. Kijk, de muziek is alleen de muziek. Maar het artwork vult de muziek aan. Ja. De animatievideo die straks uit gaat komen, vult dan weer het artwork aan. En de theatershow die gaat komen, die vult dan al die 3 elementen nog eens aan. Dus Ja. er zitten in elk segment zitten easter eggs en broodkruimels. Maar waar je op moet letten is, hou de content in de gaten vooral. Weet je? Zodat je ook steeds meer denkt van, oh, dus dat zijn de kruisreferenties erin. En dat is wat hij ermee bedoelt. En luister Ghost voordat je het album Pretpark gaat luisteren. Ja. Want je luistert 17/7 voordat je het album Pretpark Zodat gaat je- luisteren. Eigenlijk ook een beetje op de hoogte bent van wat daarin gebeurt. Ja, voor die zodat deel jou dingen 2. opvallen waarom Ja. die tracks geschreven zijn. Ja. Ja, super dope. Is er nog iets wat jij als laatste naar de kijkers toe of naar de luisteraars toe kwijt wil? Als in een, hey, doe dit of doe dat of ga niet met je problemen zitten. Of... Ik heb heel veel eigenlijk te zeggen. Namelijk, ik vind het super vet dat er na een week dat er eigenlijk al zoveel platen verkocht zijn. En dat er zoveel steun is, ook vanuit de omgeving. En dat ik nou merk dat de omgeving ook weer naar mij toe trekt. En de samenwerkingen die hierin ontstaan zijn. Maar vooral ook, het thema is inderdaad vluchtgedrag. En de blinde, hoe noem je dat?
dat je af en toe gewoon een oogje dichtknijpt naar je eigen minpunten. En die gewoon niet in de gaten hebt dat je gewoon toch weer vervalt in patronen. En dat is niet alleen vluchtgedrag, het is eigenlijk gewoon het woord patronen. Ja. Weet je wel, bepaald gedrag. Is dat ook als je pretpark in 1 woord zou moeten omschrijven? Is het dan patronen? Een pretpark is vastzitten in je patronen. Ja, zeker. En ja, wat ik graag zou mee willen geven is, ben daar bewust van. En niet alleen bij jezelf, maar ook bij je vrienden. En wanneer je merkt dat iemand op een destructieve manier vastzit in zijn patronen, doe daar iets mee. Probeer het bespreekbaar te maken. Probeer daar iets mee te doen. In plaats van, ik ga me hier niet mee bemoeien, want dadelijk beledig ik hem of kost het me mijn vriendschap of whatever. Let op elkaar. Let op elkaar, ja. En weet je wel, investeer daar ook in. En als je dan echt merkt, die persoon wil niet veranderen, dan heb je nog altijd de out om te zeggen, even een break of gewoon niet meer. Maar ik denk dat het heel belangrijk is om iemand die jij een beetje ziet wegzakken in iets, of constant maar in hetzelfde destructieve patroon te zien, dat je daar wel wat mee doet. Ja. Het hoeft niet veel energie te kosten, maar Let daarop. het is wel een vorm van liefde als je daar wat mee doet, ja. En zo zijn wij bij het einde gekomen van onze podcastaflevering. Dankjewel dat je hier was. Jij bedankt, man. Jullie bedankt. En Ja, ik vond het erg leuk. Tof dat we even in een pretpark dit hebben kunnen doen. ja, toch? Ja, erg thematisch. Dus ja, dankjewel. Hopelijk zijn wij en ook kijkers, luisteraars wat wijzer over het pretpark. En heb je ze misschien wel vette, mooie handvaten mee kunnen geven, waarmee ze nu met een nieuw perspectief jouw album kunnen luisteren. Hoop Dat het, ja. daarin kunnen gaan, ja. Wil jij nou pretpark op vinyl? Dat kan. Wat is de website? Mijnpretpark.nl. Mijnpretpark.nl. Yes. Go get it. Go get it. It's awesome. Waar wacht je nog op? En bij die, dankjewel voor het kijken, dankjewel voor het luisteren en dankjewel voor het aanhoren van ons gezeik. En we zijn terug. We gaan iets anders terugkomen dan jullie van ons gewend zijn, maar we zijn wel terug. Dus dankjewel voor het kijken, dankjewel voor het luisteren en tot de volgende. Later! Dankjewel, jongens. Doei. Oh, jullie lopen ook gewoon van jullie camera weg. Ja. Alright. Er staat hier nog iets van €500 of zo, hè? Oké?